Maar Louter, of ja, wat is het? Fries Joost Klein, die zal naar het Songfestival daar voor Nederland. Ja, heb ik gehoord vanmorgen op radio 538. Nou ja, laat die jongens je bij doen. Als je het haalt is punt 2. Als je het niet gaat, dan weet je niks, hè? Nee toch? Dat, vandaar. En wat vind je ervan, Joost, die muziek? Ja, perfect toch? Ja, als je het aanslaat, heeft hij gewoon mazzel. Dat heb ik vorig jaar mogen zien. Zo vals als een kikker. Nee, maar zo is het toch? En die jongen heeft een fantastische stem. Laat de muziek aangaan en dan komt het altijd goed. Ja, nou? Maar luister je ook wel eens naar zijn muziek dan? Als je het afspeelt wordt, wel. Niet, ik heb er geen bandje van of een cd of wat ik maar. Nee, gewoon, als het zo is vanmorgen werd er ook even een stukje gedraaid op 538. Nou, top toch? Ja, vond je het mooi? Ja, netjes. Keurig. Die jongen moet zijn plekje daar hebben. Hij moet erheen gaan. Voor het melk, 100%. En het is ook nog een Fries. Ja, dan moet je kennen toch? Alles wat Fries is altijd goed. Ja, zo werkt het toch? Ja hoor, ik ben zelf een ras echt een Noord-Hollander. En ik woon al vanaf 1969 hier in Leeuwarden. Dus ik ben net weer 17 jaar terug geweest. Ga je een ambulance bellen? Nee, niet voor mij hoor. Nee, dat... vandaar. Nee? En Geo dan ik Shen naar het Songfestival? Ja, natuurlijk wil ik gewoon zien waar hij terecht op welk plekje dat hij krijgt. En hoe hoger, hoe mooier. Ja, maar zo werkt het toch? En hoe schat Joost zijn kansen dan in? Ja, dat kan je nou niet zeggen, hoor. Je moet het eerst een paar keer zien dat hij even een testoptreden heeft en kijken hoe dat hij van beneden naar de midden gaat en dat hij in de finale komt, dan is het helemaal klaar, hoor. Ja, zo moet je het zien. Maar jouw denken zijn vals als vorig jaar, zult het net worden. Nee, dat moet me niet opbreken. Nee, wat een Fiedel Canarische wat vandaag had. En dat het een hoop geld kost. Nou, betaal nu weer, leef nu en betaal later. Zo weet ik het. Nee, dit komt wel goed. Zit ik niet over in. Oh? Best nog. Tegen dank. Geen dank, hè? Oh ja, hoor. Ja, box voor jou. Boxie. Chef. Ik maak je een video. Ja? En nou is goed bekend worden dat Joost Klein die zal van Nederland naar het Songfestival. Wat vind je ervan? Nou, niet. Oh. Ik weet net wie het is. Ik heb het inderdaad op lijst, jongen. Maar ik heb geen idee. Dus je weet net waar Joost Klein is? Nee. Nee. Jo wel? Ja, ik wil. Ja, het is een Fries, hè? Ja, oké. Nou, dat, mooi is dat. Ja, ja, op squallen zitten hier. Nou, dat is in ieder geval een positief iets. Maar nee, ik heb verder geen mening, want ik weet, zien repertoire ken ik niet. Maar zou je dan wat zitten? Wat denk je dat dat wordt? Nou ja, altijd shit. Ik get in Fries, jong, eigenlijk of niet? Denk ik, nou, je broekt van me wel eens wat Friese invloed, maar echt Fries jongen, dat er volgens mij net. Oké, nou dat is, we maar even zien. Maar ik zou het wel leuk vinden dat dit in Fries doet eigenlijk. Dat lijkt het mij wel goed aan. Nou, je broekt altijd wel Friese kenmerken. Het was een Friese broek of een Friese, Fries jong van me net per se Fries, maar... Dat was wel een mooie trui van hem, maar je Frensje erop, dus dat is ik, ja. Dat is mooi, hey, bedankt. Ja, nou, ook bedankt, hè? Ja, okay. Ja, nou, ontzettend, hè? Hoi, bedankt. En het is correct bekend worden dat Joost Klein voor Nederland naar het Songfestival gaat. Wat vind je ervan? Nou, niet zo heel erg veel. Nee, want ik ken hem niet, dus... Of je net waar Joost Klein is? Nee, zeg me niks. Nou, die zal Landers verzinwerken. Ja. En die komt uit Friesland. Ja, nou ja, dat zal best. Maar ja, ik niet. Ik woon hier wel een tijdje, maar nee, ik weet niet wie Joost Klein is, sorry. Maar nog ga je ooit jet? Verdip je in de man? Of is het misschien, ik zou dat het Songfestival zei je misschien helemaal niks? Nee, Songfestival zegt me ook niet zoveel. Nee, klopt. Ja. Nee, net geïnteresseerd? Nee, niet heel erg. Nee, je kijkt een beetje verbaasd, maar er zijn meer mensen die het niet zoveel zegt, hoor. Dus... Ja, het is nou het grootste tv-spektakel / muziekspektakel van Europa. Best genoeg. Heel mooi, tegen dag, hè? Oké, dank u wel. Heel goed, hoi. Joost Klein, die zil voor Nederland naar het Songfestival. Wat vind je ervan? Nou, ik ken hem niet, maar ik las het net. Hij komt uit Leeuwarden. En hij zat op dezelfde middelbare school als ik. Dus ja, ik vind het wel leuk. Waar had er zitten op school dan, hier? Een stedelijk gymnasium hier in het centrum. Ja. Een toekenjongen dus? Ja, blijkbaar. Nou ja. Oh, je had hem net meemaken op school? Nee, hij is 10 jaar jonger dan ik. Dus, nee, ik heb niet... Maar ik ken zijn muziek eigenlijk niet. Misschien als ik het hoor, maar ik vind het wel leuk dat het een Leeuwarder is. Ja. Heb je er wat vertrouwen in?
Vast. Kan nooit slechter dan vorig jaar. Dus, Ja, heb je dat zo slecht? nou ja, toch? Ze kwamen de finale niet eens in, omdat het zo vals was steeds. Dus, nou ja. Nou, ik heb wel begrepen dat ze een onpost... Uiteindelijk was het wel beter. Ik heb ook begrepen dat ze een onpost had. Dat Ja. Joost, Ja. die moesten van mij voor jongen, of in ieder geval voor optreden, zodat ze was schenken en dat we goed genomen weer. Oh ja. Nou ja, dan hebben we er hoop in, hè? Ja, nou. 600 inzendingen en hier is het worden. Oh, oké. Nou, dat is mooi. Ja, ik had me er nog niet zo in verdiept, maar klinkt goed. En ja, misschien maakt hij wat leuke muziek. Ging jou er nog wel in verdiept je nou nog net? Ik ga de finale kijken. Meer Dan waren die wel hel je. Ja, precies. En anders ga ik ook wel kijken hoor. Maar dat vind ik altijd wel leuk. Ja. Nou, best nog. Dank je wel. Ik moet even verder, want ik ben aan het werk, dus ik heb pauze. Dus, Dat mag je zeker verder. Ja. Succes, hè? Dank je wel. Hè? Ja, Joek. Joost Klein die is geselecteerd om naar het Songfestival te gaan. Wat vindt u daarvan? Ik vind dat heel mooi. Joost heeft ook op mijn oude school gezeten, dus dat maakt me natuurlijk ook trots. En ik denk dat hij wel een leuke act kan neerzetten. Ik ben niet een enorm fan van zijn muziek, maar het is wel een entertainer, dus dat kan hij zeker goed doen. Wat spreekt hij dan niet aan in zijn muziek? Nou, het is volgens mij heet het pop, funk of zoiets, iets in de richting. Het is niet mijn stijl van muziek en ook rock is niet per se mijn voorkeurstijl. Maar ja, als je op die festivals kijkt, zie ik wel eens filmpjes online voorbij komen. En nou, het is zeker een feest, dus hopelijk kan hij dat ook in Zweden doen. Vind je dat dan ook een eer dat je op dezelfde school hebt gezeten? Of, Nou, ik vind het wel leuk, maar eer is wel een groot woord, vind ik. Maar het is toch een klein leuk feitje dat je kan vertellen. Hij vriend, nee, hij heeft op mijn school gezeten. Hij heeft dezelfde leraren gehad of leraressen? Hij is ook nog wel eens langsgekomen toen ik op school zat om zelf op te treden. Dus dat is natuurlijk ook leuk. Maar voor de rest ken ik hem niet hoor, een stukje ouder. Nou, prima, dankjewel. Nee, geen probleem. En werk ze. Dankjewel. Over dat Joost Klein, die is geselecteerd voor het Nationaal Song, of niet nationaal, voor het Internationaal Songfestival volgend jaar. Wat vind je ervan? Ik vind het hartstikke leuk. Ik ben heel benieuwd. Ik denk dat we dit jaar wel goed kans maken voor het eerst. Dus. Ik zag, je hebt ook oordopjes in. Ben je nu aan het luisteren naar Joost of niet? Nee, dat niet. Ik vind het wel leuke muziek, zeker. Ja, ik ben benieuwd wat voor nummer die gaat schrijven. Ja, hoe schat je de kansen in? Ik denk wel aardig groot, want ik weet dat hij sowieso heel populair is al in Duitsland en zo. Dus ik denk wel goed, ja. Ja, tenminste, ik heb wel eens het idee dat hij internationaal inderdaad bekender is dan misschien nationaal. Ja, zou wel kunnen. Ja. Ik ben benieuwd. Ja. En wat zou ik ook verder zeggen? Ik weet het. Ik ben het even kwijt. Ik zou nog wat vragen, geloof ik. Maar luister je zelf inderdaad vaker naar? Hoe moet ik het zien? Ik ken 2 of 3 liedjes wel van hem, maar die vind ik wel leuk op zich. Maar ik kijk zelf het Songfestival nooit, maar nu ga ik wel kijken, denk ik. Dus. Oké, dat is dus wel, die zijn wel positief. Ja, ik ben benieuwd. Ja. Nou, prima, dankjewel. Ja, jij ook bedankt. Op Stritten was er vinden dat Joost geselecteerd is als om voor Nederland naar het Songfestival te gaan. Dus dat Michael, doe je overregen? Jawel, maar ik ken Joost niet. Ken je Joost niet? Nee. Had je er nooit van gehoord? Nee, nooit van gehoord. Nee, ik had wel vanochtend op Facebook gezien, maar voor de rest niet. Nee, ik ken hem niet. Hij komt hier uit Leeuwarden. Ik weet niet of jij ook vandaan komt, maar... Ja. Nou ja, niet uit Leeuwarden zelf. We wonen in Beltsum, maar ja. Stiens is hij is in Stiens opgegroeid volgens mij en ging je in Leeuwarden naar school. Oh, nou, dat wist ik niet. Nou, wel grappig. Ga je er dan nog even verdiepen? Ga je nog kijken wat het is? Of, Nou, dat vind ik wel leuk om even te zien als een Fries naar het Songfestival gaat. Het is wel leuk om even te kijken, ja. Ja, heeft het dan nog een extra element dat het een Fries is? Nou ja, omdat je het nu vertelt dat ik het nu weet. Maar eerst, nee, ik wist het niet. Nee, dus ik ben heel benieuwd. Je moet eigenlijk nog even research doen. Ik moet nog even research doen, ja. Nou, goed. Dankjewel. Ja, maar goed. Ja, nou, succes. bedankt. Ja, tot ziens. Hoi. Ja, die gaat voor Nederland naar het Songfestival, hè? Het Internationaal Songfestival. Had je het gehoord? Ja, ik had het zeker gehoord. Ik had het toevallig vanochtend, zag ik het op het nieuws voorbij komen. En leuk toch? Wat vind je ervan? Maar je vindt het hartstikke leuk. Maar denk je dat hij kans maakt? Nou, dat weet ik niet. Hij is al populair in Nederland en in Duitsland. Maar buiten, de rest van Europa, geen idee. Ben je wel eens bij een van zijn optredens geweest? Nee, ik luister af en toe wel een nummer van hem of zo, voor de grap. Maar nee, voor de rest niet bij een optreden of iets van hem geweest. En wist je dat hij hier uit Leeuwarden komt? Of in ieder geval hier uit de buurt van Leeuwarden? Ja, ik wist wel dat hij uit Friesland kwam, maar Leeuwarden, nee. Nou, hij heeft op school gezeten. Volgens mij is hij opgegroeid in Stiens, maar... Oh, echt? Ja. Wat leuk. Nou, dus, het Friese invloed. Hij gebruikt vaak ook Friese invloeden, toch geloof ik? Friese broek. Ja, klopt. Ja, hij heeft ook een nummer. Friese Jong heeft hij van mij.
dat is toch iets toch, ja, ik weet niet of je uit de provincie komt, maar dat is toch iets om trots op te zijn, toch? Uit Sneek, nou, dat is toch iets om trots te zijn dat er iets met Friese invloed naar het Songfestival gaat. Ja, ik vind het is wel mooi om wat te zien inderdaad. Ja. Of praat ik over Fries, want ik zit op Nederlands te praten. Ik hoor nu net, jij hebt helemaal geen verstand van Joost? Joost Klein, ik herken hem wel, maar ik heb geen idee wat voor liedjes hij maakt of dat niet, nee. Maar het is misschien wel leuk hè, dat Nederland een soort van iets hippere act misschien naar het Songfestival toestuurt. Ja, het is iets anders dan anders denk ik. Leuk dat het een Fries is, voor Friesland natuurlijk, maar nee, ik heb voor de rest zelf niks mee met het Songfestival, nee. Nee, heb je wel eens gezien? Ik heb het wel gezien, ja, maar ik vind het echt onzin. Het is allemaal van die gekke mensen en gekke acts en ik heb er echt helemaal niks mee, nee. Maar denk je dan dat Joost daar goed bij past of is het juist een soort van vreemde eend in de bijt? Nee, ik denk dat Joost er wel bij past, want hij is ook wel van dingen uitproberen. Hij is een beetje een man die veel verschillende dingen heeft gedaan. En hij kleedt zich wat anders dan anderen en hij gedraagt zich wat anders dan anderen. Dus ik denk dat hij er juist best wel bij past, ja. Nou, goed te horen, dankjewel jongens. Hey. Praat je ook Fries? Of, ja? Nou ja, Joost Klein, hè, die gaat nou naar het Songfestival daar. Dat is bekend worden. Ja, wat vind je daarvan? Ik lust hem net echt of zo, maar ik vind het wel mooi van hem. Dat hij het had kregen zo. Ja, dat is ook een echte Fries natuurlijk. Hè? Je maakt het vaak een broek van Frieske ding. Zou wat vind je ervan? Dat een Fries nou naar het Songfestival te gaat? Ja, dat is wel trots toch? Trots op de Frieske natuurlijk. Ja, hoe mag ik het zeggen? Ik ga wel vaak zongen op internet, maar nee, dat ik hem echt nog lust of zo. We hebben net af, is die muziek misschien net leuk of wat is het? Ja, net leuker nog, nee. Nee. Ik had soms ook een beetje het idee dat er haast internationaal bekender is dan hier in eigen provincie zou je samen misschien, maar als in eigen land. Ja, dat denk ik echt wel, ja. Heel veel mensen uit België zou kunnen meer denken dan hier in Friesland. Ja. Maar ik vind het wel knap van op zich. Nou, Joost Klein die gaat naar het Songfestival van Nederland. Wat vind je ervan? Fantastisch. Ja, ik was bij zijn optreden op Lowlands. Fantastisch optreden. Als hij dat mee mag nemen naar het Songfestival is het helemaal leuk. Ja. Hoe is zo'n optreden? Want ik heb er ook beelden van gezien. Ik ben er natuurlijk niet bij geweest. Hoe is dat nou? Gekkenhuis. Gekkenhuis. Enorm gekkenhuis, maar goed, voor de zomersfestivals, ja, vet. Ja. Want ik zag het ook, gewoon Circle Pits, bij rapper Circle Pits. Ik wist niet dat dat kon. Kennelijk wel. Maar goed, er zit ook een beetje hardcore doorheen. Hè? Dus je gaat op een gegeven moment echt gewoon met z'n allen vies erin. Ik niet, ik stond lekker aan de buitenkant. Maar het was leuk om te zien. Oh, je stond niet in de Circle Pit? Nee, zeker niet. Nee, niet tijdens geweest. En hoe schat je nou de kans in van Joost bij zo'n internationaal festival? Minimaal, maar het is wel leuk om te zien. Oh, minimaal? Ja? Jij denkt niet dat dat wordt? Nee, denk ik niet. Maar het is gewoon leuk dat hij er is. En Joost is gewoon een toffe gast. Ja, en een Fries natuurlijk. Hè? Dus. Ja. Wat vind je daarvan dat er nu een Fries op het Songfestival staat? Dat is lekker voor de verandering. Ja. Ja, het is mooi. Rapper Joost Klein, hier uit Friesland, opgegroeid in Stiens, had je op school zitten in Ljout. Die is van Nederland naar het Songfestival. Wat vind je ervan? Nou, geweldig. Ja, en wat was nou? Ik moet me zeggen wat we tot de auto aan hadden. Nou ja, dan ben ik wel heel zo'n size zo. Nou, laten we dit maar eens proberen. Scratsen in die politiek, jongen. Wat nou een stroming. Dus ik moet ik gehoord. Ja, toch? Maar denk je dat er wat kans maakt? Ja, dat is maar de vraag natuurlijk. Maar ja, te krijgt wat de concurrenten doen, hè? Te krijgt wat voor concurrentie hadden kregen. Ik moet me zeggen van, ja, dus als je op denkt, dat ik denk, ja, god, maar dat naar een songfestival. Maar ja, die ene door een keer, ja, dat denk ik er wat van al. Ja. Ben je bekend met zijn repertoire? Mag ik eerlijk wezen? Nee, dat net. Maar ik heb er wel van jet. Dus dat wel. Ja, klopt. Ik heb er wel van jet. Ja, klopt. Je hebt er echt nog niet verdiept, had jij een lustering in? Ja, dat wel. Ik moet me zeggen van vooral en via YouTube en Google en dat soort dingen. Als er een just maar zo'n beetje kennis aan natuurlijk. Van dat denk die of die wissel. Dus want je er ook aan het Songfestival dan? Ja, absoluut. Ja, ik vind het altijd wel leuk. Ja, absoluut. Zeker weten. Ja, klopt. Dat komt helemaal klaar. Ja, volgend in maai is Never Miss er plat voor. Ja, volgens mij wel. Ja, absoluut. Zeker weten, jongen. Geweldig. Dat komt helemaal klaar. Nou, wij zijn nog. Super. Tieren. Ja, bedankt. Ik ging nog er even wat over vragen. Ja, de Frieske vlogger, hè? Ja, de Frieske vlogger, ja, zeker, ja. Maar wat moet ik erover zeggen? Ja, Joost Klein gaat van Nederland naar het Songfestival. Wat vind je ervan? Dat vind ik heel leuk. Ja, heel leuk. Vooral omdat hij uit Leeuwarden komt. Ja. Ben je fan van zijn muziek? Ja, ik luister wel eens wat, maar niet echt fan. Denk je dat hij wat kans maakt in bij zo'n festival? Nee.
Nee, ik denk dat de jury daar niet op let. Ik denk dat die iets te wilde muziek maakt voor het Songfestival. Te wild? Ja, te wild. Ja, dat denk ik wel, ja. Okay. Maar dat maakt niet uit, want soms heb je bij songfestivals ook wel. Hè? Wat opvalt, dat heeft vaak wel een goede kans. Ja, ik weet het niet. Ik heb er geen verstand van, ik kijk er zelf niet naar. Dus, maar ik vind het wel grappig dat hij gekozen is. Maakt hij dan extra trots dat het Fries is? Nee, dat maakt me echt niks uit gewoon. Want hij maakt wel vaak gebruik van Friese invloeden. Hè? Friese broek, Friese jongs een nummer. Hè? Friesland heeft wel een plaats in zijn repertoire. Ja, meer weet ik er niet over. Meer kan ik er niet over zeggen. Ja, en het gaat over het Songfestival. Hè? Want Joost Klein... Dit zijn alles van Joost. Ja? Daar ben ik hartstikke fan van. Ja, hè? Ja. Nou, wat was jouw reactie toen je het jen? Hartstikke mooi. Ja, zeker. Bij Afas Live was ik laatst in Amsterdam. En een paar jaar geleden, 5 jaar geleden toen ik 15 was, stonden maar 150 man nog voor hem. En nu wel echt meer dan duizenden mensen. Dus dat vind ik wel heel mooi. Toen was echt een beetje mijn mij groeit. Toen wist eigenlijk al, nou, noemen ze dat een early adapter. Ja. Nou is het in één keer helemaal dat hij helemaal bekend is en zo volle meisje. Maar dat vind ik wel echt mooi dat hij zo bekend is worden. Dan maar sta ik naar het Songfestival daar. Ja, ik wil er wel heen. Ja, dat is wel mooi. Ja, dat is eigenlijk altijd een beetje vacht. Ja, zij zegt super fan, dus Joost stelt de goede vraag. Hij is heel anders dan andere artiesten, zangers. En hij is echt helemaal zichzelf en zo laat hij zichzelf ook zien. En dat vind ik echt heel mooi. Ja, dat vind ik leuk. Het is net meer in Zweden. Ik weet niet, natuurlijk zit er bijwijzen kennen, maar... Natuurlijk, hè? Hij is een echte Fries, dus maar een beetje het volgens mij. Stientje van je de buurt, Stientje opgroeid. Wat vind je ervan? Je bent natuurlijk wat een oudere generatie. Volgens mij ben van dezelfde generatie bijna, ja? Ja, dat denk ik haast, hè? Maar wat vind je ervan dan? Ja, ik vind het gewoon leuk dat zij uitziek het wedstrijd fan van wezen wil. En dat gewoon helemaal vacht. Ja. En we zijn Jood van Muntendam, we zijn nu in Greens. Onderwijs dus hierheen naar Ljouwert. En toen weer op Radio 538. En toen zei ik, hé, dat gaat Joost, maar ze even luisteren. En dan komen we hier met je en dan gaat ik weer Joost. Dus ja, dat zei natuurlijk prachtig. Ja, dat vind ik leuk. Is een soort Joost-dij. Ja, Joost-dij, ja. Maar wat vind je ervan dan? Nou, Joost zelf, ik ben net een fan, ja. Hij is natuurlijk heel apart, maar hij is wel, totdat hij apart is natuurlijk, ja, het spreekt de jongen af net. Ik vind het vooral leuk dat zij een idool had van haar. Ja. Wat spreekt hij nou zo in Joost? Ik vind nog wel heel leuk hoe die is en hij is gewoon, zeg maar, anders dan anderen. En hij toont zichzelf echt op zijn eigen manier. En ook zijn nummers vind ik echt gewoon geweldig en ook heel anders. En dat vind ik heel mooi. Echt, ik hou er echt van. Die muziek ook. Hij is wel uniek eigenlijk. Hij is wel uniek, ja. Hij is anders, ja. De vraag is natuurlijk van wat voor soort vestjes zullen nou op het Songfestival aanstaan. Friese jong. Maar met mij vest geweest, hè? Nee, met mij vest. Nee, wat oors werden, maar dat zullen we wel zien, denk ik. Misschien wordt het wel iets grutter. Maar wat voor vestje wat hij nou had? Zou dat er op liedje moet of zo? Nou, werden mij op Eurovisie Songfestival komt? Misschien. Leg die vraag van wat zou er dwan maar op het Songfestival? Want er juist een keiharde, banger del set of maar er juist wat ingetogen? Nou, wel echt een banger erop, ja. Wat apart. Van het Eurovisie Songfestival was dat apart wezen. Ja, iets anders wezen. Gewoon lekker zichzelf wezen en dan gewoon doen wat hij doen wil. Ja. Dan komt het goed. Ja. Als er ook kaarten wezen, zou je er dan heen gaan? Ja, altijd. Hè. Als er kaarten voor Joost Klein zijn, moet ik erheen. Nee. Dan kijk je zo, joh, je hakt wel aan. Nee, zo zeg je net, hè? Nee, maar als het weer uitkomt, dan wil ik gelijk weer naar zijn show, ja. Zodra ik heen, maar ik ging er even naar toch trouwens. Dan kom ik nou zijn en ik denk van, god, dan kan je misschien goed wel heen, ja. Dat is wel leuk wezen, ja inderdaad. Zweden, Safir is leuk weer net. Zweden is best leuk. Maar wel even naar de sauna, hè, want daar ben je daar ook heel goed in, hè? Ja, ik lig heel uitje ervan. Ja. Nou ja, best nog. 10 dank voor je man. Joost, als dit Joost, zoals me alsjeblieft een paar kaartjes sturen wil, dan neem ik het Framskud Muntendam ook nog even mee. En dan kom ik gezellig even te zien hoe stoer het nummer in Zweden tegen horen brengt. Vond je nog een leuke video, dan doe hem heen. Woest meer zien en abonneer dan op de Friese vloggen.